Die DVD is de DVD van het concert van 25 jaar Peter Beense, waar ik opgenomen heb in Carré. Carré ging plat, heerlijk. Ik heb een heerlijke avond gehad. De insteek van de avond was gewoon 25 jaar terugblikken op Peter Beense. Dus ik ben begonnen met mijn eerste plaatje, mijn Donkerbruine Broeder. En dan lekker een medleys gedaan met allemaal liedjes van vroeger tot en met nu. Nieuwe album ook gezongen, een aantal nummers. Ja, gewoon een fijne avond geweest en iedereen heeft naar zijn zin gehad. Het was wel een beetje een andere insteek dan de mensen verwacht hadden. Want als ik dus een concert deed, dan was het echt een feestconcert, weet je wel. Nou, dit keer is het iets anders geworden. Ik ben echt een beetje terug gaan blikken en dan krijg je ook natuurlijk wat rustigere liedjes. Maar ja, daarentegen zaten we natuurlijk in een theater. Dus de mensen konden niet echt heel erg feesten, maar het feestje was er wel. Het was gewoon heel gezellig. Kijk, het is een beetje, laat ik het zo zeggen, een hoogtepunt en een dieptepunt geweest. Degene waar ik het grootste fan van was, dat was toch wel André Hazes. En het hoogtepunt was dat ik mocht zingen, ja, hoe tegenstrijdig het ook is, op zijn begrafenis. Dat was voor mij iets heel aparts. Ik kon wel janken dat ik daar stond, maar aan de andere kant was het een van de mooiste dingen die ik kon doen. En dat heb ik echt aan de ene kant veel plezier in beleefd. Aan de andere kant was het natuurlijk verschrikkelijk om het te doen. Ik had liever nog jarenlang genoten van André. Maar ik heb wel een verschrikkelijke, hoe moet ik het zeggen, een prachtige ervaring gehad die avond. Die mensen waren zo emotioneel en met zo meevoelend. En die mensen waren gewoon helemaal uit hun dak gingen ze.